Welkom bij Beeldspraak, het programma waar onze tv-huiscolumnisten jou meenemen in de wonderlijke wereld van kunst, muziek en geloof. Met nu een column van Regis van Wallegem. Iedereen gelooft maar wat. Iedereen gelooft maar wat. De nuance in mijn spreken verraadt al een onderscheid in wat ik je wil vertellen. Net zoals een kunstenaar wat witte verf toevoegt op zijn schilderspalet om wat nuance te brengen in zijn basiskleuren. Net zoals het schilderij De Sterrennacht van de Nederlandse kunstschilder Vincent van Hoog, die trouwens rond de jaren 1890 een bijbelpredikant was tussen de mijnwerkers in de borinage, waarbij hij als schilder veelvuldig gebruik maakte van die lichtere penseelstreek in zijn soms duistere en zwaarmoedige weergaven van zijn omgeving. Het heeft trouwens heel lang geduurd, vooraleer ook maar iemand, inclusief gijzelf, Geloofde in zijn kunstzinnigheid. Blijkbaar moet iemand eerst sterven voor leer men de blijvende waarde gaat ontdekken van wat deze persoon heeft betekend. Ik geloof dat iedereen het ermee eens is dat iedereen gelooft. De vragen die je jezelf en anderen kunt stellen is: geloof je in iets of iemand? Wat zegt de Bijbel over geloof? En wat gebeurt er als je gaat geloven? Veel geloof blijkt namelijk ongeloof of bijgeloof te zijn, en daar schiet je niet mee op. Geloof in Christus Jezus daarentegen zet je op weg naar je bestemming. Is dit niet wat iedereen wil en op zoek naar is? Zijn persoonlijke ultieme bestemming? Ik vind het raar dat mensen geloven in dingen die niet bestaan. Anderen willen eerst zien en dan geloven. Nog anderen willen absoluut de controle houden over hun denken en doen en geloven. Lijkt voor hen het verlies van controle over de gebeurtenissen. Bij deze groep horen de mensen die geloven dat ze hun hemel moeten verdienen door goede werken te doen en te presteren. De waarheid is totaal anders, zegt Matthäus 6, vers 33. Zoek eerst het Koninkrijk van God en zijn gerechtigheid, en al de rest ontvang je daarbovenop. Of anders gezegd: zal je erbij gegeven worden. Veel mensen geloven in afgoden. Het kan een persoon zijn, een idool. Een afgod of zelfs de Satan? Ook geldzucht kan een afgod, de mamam zijn in je leven. Waarmee niet wel gezegd hebben dat geld iets vies is. Integendeel, je kan er anderen geweldig mee zegenen. Algemeen mogen we stellen dat geloven betekent dat je iets aanneemt voor waarheid. Twee woorden zijn voldoende voor mijn God, voor mijn Jezus, om iets te laten gebeuren. Wees stil, volg mij. Zoek mij. Sta op. Ga heen. En er gebeuren wonderlijke dingen. Mijn geloof veroorzaakt geen onrust of angst, maar in tegendeel rust en vrede in mijn hart. Het bindt me niet, maar maakt mij vrij. Geloof is voor mij geen religie, maar relatie. Geloof is geen werken maar genade. Geloof is geen onzekerheid, maar precies het eenovergestelde. Ik ben namelijk zeker van een groot aantal zaken die ik weliswaar nog niet bezit, maar waarop ik stellig hoop. Ik noem het juist geloven. Het betekent dat ik geloof wat God heeft beloofd en wat Jezus zegt. De enige werkelijke waarheid over wat ooit gebeurde, wat nu gaande is en wat nog staat te gebeuren in de wereldgeschiedenis, wordt minutieus beschreven in de Bijbel. Daarom is Juist geloven, zo belangrijk, waardoor jouw twijfel zal wijken voor een vaste hoop. We hebben allemaal een verantwoordelijkheid om voor elkaar en de schepping zorg te dragen. Aanbid echter niet de schepping, maar de schepper. Mijn geloof is een vaste hoop, een vaste zekerheid in het woord van God, zonder enige twijfel of een maar erbij geplaatst. Geloof in de levende God die Zijn Geest, de Heilige Geest of de Geest van Jezus stuurde om ons te helpen het leven van Jezus in ons verder te zetten. Ja, ik geloof in Jezus. Ja, ik geloof in Hem als Zoon van God. Ja, ik geloof dat Jezus is opgestaan. Ja, ik geloof dat Gij in ons midden is en doet wat Gij altijd al gedaan heeft. Ik geloof in Mijn God die zich niet meer hoeft te bewijzen. Maar die altijd doet wat hij belooft. Hij is trouw en wij zullen altijd krijgen wat we van hem verwachten. Dat is mijn zekerheid en dagelijks ervaring alleszins. Paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day. With eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills. catch the trees and the daffodils catch the breeze and the winter chills in colors on the snowy